Hallo beste kijkers, welkom bij Cineoc Feyenoord. Fijn dat u weer kijkt. We gaan beginnen met ons eerste item. Dat gaat over de opening van ons park op het Noordereiland. Leuk hoor, hè? Ik weet niet waar het bij moet. Oh, nou merci. Yes, I beg you to leave me, Nora. I'm going back to my country. I beg you to leave me. I'm going back to my country. I'm tired with London. I can't hear this silver beating in Janjan. I'm getting homesick. I'm feeling sad. I want my passport. Zo, tussen de bloemetjes. Op dat Noordereiland en in ons park, hè? Ja. Vertel eens, je woont hier? Ja, ik woon in de Sleephenningstraat. Okay. Een stukje verder. En mijn vader die gaat hier vanmiddag een workshop doen, dus daarom ben ik ook hier. En wat voor soort workshop is dat? Hij gaat acrobatiek doen en je kan op stelten lopen en met fietsjes, en met hele kleine fietsjes rijden. Ja. Jij bot met zo'n papa? Ja. Die acrobaat kan uitvoeren. Ja. Maar hij doet dat speciaal omdat dit is het park van het Noordereiland. Ja. Het was even, vertel eens, weet je iets van wat er gebeurd is? Ja, ze zouden het eerst hier helemaal, alle mooie planten die hier eerst stonden, zouden ze gaan kappen om een flat hier neer te zetten. En toen heeft eigenlijk bijna het hele Noordereiland heeft geprotesteerd. Tegen dat ze een flat wilden gaan bouwen. En met resultaat? Ja, want nu zijn er allemaal mooie bloemen gaan bloeien en ze hebben het helemaal opgeknapt. You are the first little girl who liked me in the diamond room. No sex man! Hallo, goedemiddag. Zondagmiddag, ons park op het Noordereiland. Nou, en dat mag een feestje zijn. Ik vind het wel. Een van de vele komende feestjes. Stel je even voor. Ik ben Judith Bokhoven, gemeenteraadslid voor GroenLinks. Kijk, GroenLinks. Kijk, ja. Daarom sta ik hier ook zo graag. Juist. Want ons park, dat ons is niet zomaar gebeurd. Hè? Dat heeft wel even. Ze hebben moeten knokken, die bewoners. Bewoners die hebben hier het stadhuis aardig plat voor gelopen. Ja. Maar ik moet zeggen, er waren ook wel een aantal partijen die heel erg snel toch altijd belang hebben ingezien van zo'n stukje groen midden in Noordereiland. Het is eigenlijk een van de meest versteden wijkjes of stukjes gebied van Rotterdam. En als dit parkje toch niet groen zou zijn, dan had je echt alleen nog maar die kale straten over. Je kijkt wel prachtig uit over het water. Ik vind blauwe verbinding ook wel, maar zonder groen. Er zijn geen plekjes eigenlijk waar je je picknickkleedje kunt neerleggen of even je hond kunt uitlaten. Ja. Maar wacht even, als je doet de mensen tekort hoor. Ja, je legt het zo vanzelfsprekend uit, maar in het begin zag het er echt naar uit van, dat dit bewoond zou gaan worden. Ja. En dus, de bewoners grofden in die zin wel een klein beetje dat er op 3 maart vorig jaar verkiezingen waren, dat er een nieuwe gemeenteraad kwam en dat ze nog eens lekker al hun feiten op tafel konden leggen en waar het ook echt coalitiebreed en ook oppositiebreed snel overeenstemming was dat dit toch eigenlijk maar één keer besteed kan worden. En dat is niet door de huizen te bouwen, maar dat is gewoon door ook een stukje open te laten op het Noordereiland, dat je een groene buitenruimte blijft houden. Dat is eigenlijk ook heel veel waard. Het wordt vaak niet gezien. Vaak wordt alleen maar gekeken naar de economie en naar bouwen, alsof het dat losmaakt. Maar ik denk dat het ook wel juist zo'n gebied waar je elkaar kunt ontmoeten en wat er dus eigenlijk enorm veel waarde toevoegt aan voor de huidige bewoners, dat je dat ook in stand moet houden. Hé, hey, wat doe je daar? Cockroaches. Heb je gezien, hè? Ja, ik heb je gezien. Stout, hè? Ja, je mag nog wel een keer hoor. Kijk dan de
Zo, dat was bijna, ik heb geteld, 8 seconden. Wat? Was dat een record? 8 seconden onder water. 30. Het was koud.